Hallo allemaal en welkom weer bij een nieuwe video. Ik hoop dat jullie er heel veel zin in hebben. Vandaag gaan we verder met de first tree. En, first tree. Nee, nu is het wel tree. Oké, in ieder geval we gaan verder. Met de first tree. Precies op het moment waar we gebleven waren. En ja, ik heb er heel veel zin in. Oh, wacht, wat? Oh ja, dat zei hij inderdaad. Ik moet overnieuw beginnen. Met oh. Dat zei hij, ik moet een chapter eigenlijk afmaken voordat ik met een nieuw chapter begin. Oké, ik denk dat we weer ongeveer op de plek waren waar we gebleven waren. Ik was eigenlijk net aan het vertellen dat ik een nieuwe muis heb omdat ik mijn andere ponk kapot heb gemaakt. Er was een draadje doorgebrand. Maar ik heb dus een nieuwe en ik ben een draadloze muis aan het uittesten. En ja, ik ben eigenlijk aan het kijken hoe dat gaat. En voor nu eigenlijk best wel goed. En nu ben ik aan het kijken waar we naartoe moeten. Ik ga naar die waterval sowieso. Die ziet er gaaf uit. Ik hoop niet dat ik kan verdrinken in het water. Oké, we zijn bij ons volgende dingetje. We waren gebleven bij dat hij ja, stomme dingen deed met zijn vrienden. Stoute dingen. He was a naughty boy. After he drove me home from the police station, I blew up at him, saying how I never wanted to be like him, how I was gonna be someone and leave that hick icebox for good. He just looked forward at the road with tired eyes. I took out that bluegrass tape from the cassette deck and chucked it out the window. In my sage teenage wisdom, I thought I had proved the ultimate point. But my dad had a different idea. He slammed the brakes, slowly bowed his head while gripping the steering wheel, and finally looked at me. All he said, like it was a polite request, was, "Make this right." I sat there in silence, fuming, but I eventually got out and combed every square inch of the woods, muttering profanity after profanity. I found it 30 minutes later, near a small waterfall off the road. I went back to the truck, put the wet tape back in, and sure enough it worked. We didn't speak another word to each other the rest of the night. Aww. Wow, I knew you were a crazy teenager, but... It's hard to believe, isn't it? It surprises me too. It's like I didn't really know who that kid was back then. I bet my dad thought the same thing over and over. It's almost like he was saying, make this right to himself, more than to me. Mooie waterval. En een mooi verhaal. Wel knap dat hij die tape heeft gevonden. Ik heb namelijk een pijl en boog gekocht laatst. En ik ben al zo vaak zo veel pijlen kwijtgeraakt. En soms dan ga ik er letterlijk op staan en dan zie ik ze pas. Dus ik vind het heel erg knap dat hij een tape heeft gevonden. Want die pijlen hebben ook nog eens echt hele felle kleuren. Dus het verbaast me echt dat ik die nog niet heb gezien. Oké. Maar ik vind het echt een goed verhaal tot nu toe. Ik ben echt benieuwd waar het naartoe gaat. Oh, ik heb mijn ding. Ja, die wil ik even meenemen. Vlinders, come with me. We moeten daar naartoe. Daar. Maar ik denk dat dat weer alle stukjes waren voor deze. Voor deze, ja, biome in den chapter, om het zo maar te zeggen. Ik weet niet precies wat het is, want dit was een beetje afgescheiden van de rest. 3 vlinders. Oh, moet ik weer helemaal teruglopen? Oké, wacht. We moeten eerst voor die gaan. Want daar moeten we naar springen. En als we eerst de andere 2 pakken, dan springen we naar die. Alleen dan gaan we zo super hoog. Dus we moeten eerst voor die gaan. Oké, nu moet ik niet op spatie drukken. Gewoon niet.
Ik kan hier toch wel opkomen zonder te springen. Kom op. Hoe moet ik anders alles halen? Oh, ja. Oh. Ik wou net zeggen, want ik kan niet... Want als ik 1 keer sprong, dan was ik al mijn vlinders kwijt. En ik kan daar nooit komen zonder te springen. My friends would laugh about that night Oh. and talk about how crazy it was. And I laughed along, pretending it didn't bother me. But it did. I imagined my friends growing old in the bush, unable to find that thrill in those godforsaken ice fields. It's like those mountains were a literal wall, keeping me from leaving, where all I would have to look forward to are lumber yards and evening Okay. beers. I had to climb over. Wauw. That was my only goal for a long time. Nice. Oh, hij meende dit letterlijk. Over een hele grote muur heen klimmen. Oh. Sneaky boy. Ik denk dat dit weer het einde is van deze chapter. Ik ben benieuwd welke hierna komt. If there was some way I could take my love of drawing and turn it into a way of escape, nothing would make me happier. I wanted to create instead of tearing trees down. I wanted Nice. to move to the lower 48, not because I hated it there in Alaska, but I hated the idea of it. It's like all of that spite inside me had created this monster which followed me around my whole teenage years. I put so much energy into doing what others didn't expect of me. Why did I do that? There's one fact you're forgetting, though. If you didn't have that fire in you, we probably would have never met. You're absolutely right. Maybe the destination is all that matters in the end. But then why am I awake? Why am I seeing this fox go on her journey? And why can't I stop thinking about my dad? En why can it double jump? Dit is wel gaaf. Het landschap. Hey. Het wordt weer donker. Oké. Ik denk dat dit sneeuw wordt. Nee, we waren net de sneeuw. Zomer. Geen van beide. Iets heel anders. Oh, waarom is mijn muis ineens zo heel erg sensitief? Interesting. Dit ziet er ook echt weer gaaf uit. Ik vind het een mooie kleur die de bomen hebben. Er zitten hier zoveel, heel veel van die, niet van deze dingen, maar van die sterretjes die ik mis. Gewoon, kijk hoe groot het is. Ik ga niet echt naar alles kijken. My dad built a lot of stuff in his free time. If he wasn't watching fly fishing or reading Tom Clancy novels, he was carving something. He made tons of birdhouses. Not that he was into bird watching, but I think he really missed working and adding on to the home. If he couldn't afford the time to build onto our own house, he would have to settle with watching birds move into their little homes. We kept an old mattress in the bed of that ugly yellow truck, so we would drive it deep into the woods and then watch the birds fly into their houses while the sun set. Usually it was accompanied by venison jerky or a cold Coke, but not a lot of talking, which is how we both liked it. Ik vind dit ineens een stuk verdrietig geworden. De muziek is rustig, maar er zit nu echt een dreigende toon in. En dat graf is ook echt niet leuk. Oeh, wat ben jij? Wacht, wat? Wat kan ik hiermee? Oeh. Eén van de 3. Nice. Geen idee hoe ik dat oké. Ik was gewoon aan het klikken. Even at my
most distant, at the times when I detested him the most, he kept reaching out. For a year straight, he asked me every week when we were going camping. I thought he was just dense. Eventually, to shut him up, I agreed. Okay. We carried out the worn lawn chairs from the garage and set up a cinder block campfire at the site we'd always used behind the house. We walked down the mountain path, talking in the warm sunshine we only got a couple months of the year. Those 3 obsidian rocks shimmered alongside the shore, almost like sparklers pressed against a dark window. I'll never forget that wet stone on my feet, or how those massive mountains looked even bigger in the lake's reflection. I felt small, but grateful. As the sun set, my dad found something I hadn't seen for a long time. The tree where I'd made my first carving when I was 6. I hadn't even carved it. My dad had helped me, but I still called it my tree. Something about seeing my name there made me open up, and we talked about everything that night in that old camouflage tent. I told him how much I loved sketching and design, and how it would be a dream to study architecture in Seattle. I told him how I didn't get along with my friends much anymore, but that I didn't mind being alone. He told me he was there for me, and he joked that if all he had to do was write my name on a tree to finally get me to talk, he would have left me carved logs with novels on them in front of my room every morning. Oh. I don't know why it took me that long to realize it, but it was then I knew how much he had sacrificed for me. Ja, ik denk dat ik van die ding moet vinden, want daar blijft het maar glimmen. Dus ik denk dat ik zelf op bezoek moet gaan, maar ik weet het eerlijk gezegd ook niet, want er zijn niet echt aanwijzingen of zo. Oeh. Daar is volgens mij het volgende. Ik heb het toch gevonden. Gewoon gaan lopen, je vindt het vanzelf. Waarschijnlijk is de andere dan aan de andere kant. Dat is eigenlijk nogal logisch. Want waar zou het anders moeten zitten? Oké. We hebben ook alweer 60 van die dingen, joh. We were happiest underneath the evergreens. We decided it was time to finally map out the hundreds of acres we lived on just to pass the time during the summer. He was only free in the evenings, so I would spend the day wasting time on dial-up internet and sketching, and then we would rush into the woods, pen and map in hand, before evening fell. Sometimes, the aurora borealis would cast a cold green glow on the mountainside, and we would finish our route underneath a twilight sky. Sometimes I was lonely during those summer days, but there was comfort in the routine. A lot of teenagers aren't looking for the daily grind, though. There's nothing wrong with wanting to get out, to leave your childhood home. You wanted to progress, to make something of yourself. Yeah, you're right. That house. I'm sure it's the same as how I left it. But then why does it feel so different? I doubt you're the only adult to have looked back and asked that question. Welk huis? Hoezo is de map veranderd? Kan ik hier al vandaan? Ik ben ook benieuwd of je bijvoorbeeld gewoon de story kan skippen en dan gewoon bijvoorbeeld al verder kan gaan. En of dat invloed heeft op het verhaal. Oké. Dit is best wel duister. En donker. Kan ik hem pakken? Iets. Let me get it. Weet je, kan ik het ding niet pakken? Oh, ik moet op E drukken. Oh, oeps. Ja, kijk. Ik denk dat dat het huis is waar ze het over hadden. Maar dat is wel gek.
Nou, als dat het huis is waar ze... Oeh, daar is ook nog licht. Als dat het huis is waar ze het over hadden, dan... klopt het niet met naar welke ik eerst ging. Ja, we zien wel. Misschien vertelt hij er hier en meer over. On our property, there were old abandoned pieces of a shed and car long left unused. I used to ask him all the time who those people were that left all this junk. And I'm sure he got so tired of hearing it that he made up some elaborate stories how a brown bear ate them and haunted the woods afterwards. What's funny is I think it made those people seem more real. Growing up thinking they were still hanging out like they couldn't say goodbye. I used to tell my friends how I could swear I saw spirits move near the water, and that always freaked them out. I guess it didn't bother me, because the way I saw it, they were normal people with old cars and sheds, just trying to figure out how to survive and be happy in the middle of nowhere. It was a cool thought that they didn't want to leave, but you know, I was a weird kid. Well, you had good company since those ghosts like living in a place where they were brutally devoured. Oh, hij zegt er ook gewoon niks op. Hij moet gewoon lachen. Oh. Het is wel een beetje creepy op zich, maar ook wel grappig. En daar hebben we de laatste. Oh. Hij kan niet meer lopen, jongens. Hij is kapot. Deze keer moet ik op E drukken. Nu weet ik het. Ik zat de hele tijd op mijn muisknop te drukken. Maar dat werkt niet. Oké. E werkt niet meer. Waar drukte ik op dat hij het pakte? Q, E, R. Dit doet niks. Oh. Oh, waarschijnlijk druk ik op T. Kunnen we hem pakken? 1, 2, 3. Werkt ook niet. Oké, waarschijnlijk moeten we er gewoon op staan. In ieder geval moeten we nu die kant op. Daar is wat open gegaan, sowieso. Oké. We zijn er. Ik ben benieuwd wat er is gebeurd. Oh, daar is dat hout weggegaan. Nice. Dan is het wel jammer dat we niet hier moeten komen om iets te activeren, zodat we het hout weg kunnen zien gaan. Dat zou wel gaaf zijn. Maar ja, je kan niet alles hebben. Helaas. Het zou wel fijn zijn, maar we weten allemaal dat het niet zo is. Poep. Het zou wel leuk zijn als we ze gewoon allemaal hebben, maar ik ga niet per se heel erg lang naar op zoek. Ik ga alleen op degene af die ik zie. Oh. Oh, daar zat een Perpetrator stood nearby, unfazed, like nothing was wrong. My dad is dead, and he's never coming back, Rachel. I can tell you these stories, but I can never reminisce with him again. He can never hold a grandchild that we'll probably never be able to have. I can never talk to him again, and I'll never be able to say I'm sorry. For everything. Dit is de tweede van de 3. En ik vind dat beest nog wel eng eruit zien. Oké. Oké, ik zag heel even dat hij op ons af. Ik schrok letterlijk. Best wel erg. Oh. Oké. Dit is een wilde achtervolging. Ah, hij heeft een double jump er niet.
Maar betekent dat... Ik denk dat we dan op de helft van het verhaal zijn. Want we moeten nog 1 pub. En zijn vader is inderdaad dood. Zoals hij zei. Oh, die gaan we niet halen. Yes. Oké. Het wordt weer zwart, denk ik, zo meteen. Ah, nee, ik wist het. Ik wist het. Ik wist dat je hieronder door moest om deze dingen te pakken. En ik heb ze. Alsnog. Oké, dit duurt best wel lang. Ik dacht dat het wel zwart zou worden, maar waarschijnlijk moeten we eerst naar dat pad. Of gaan we dit hele stuk echt rennen? Oké, het lijkt alsof we wel het hele stuk moesten rennen. Maar ik denk dat dit het was voor deze aflevering en dat we het hier zo achter gaan laten voor nu. Komt sowieso zeker een deel 3. Sowieso. Het is echt... Ja, eigenlijk alles is wel... Gaat wel diep op zich. Ja, echt, ik vind het echt een best wel... Ja, zijn vader is dood, dat heeft hij zelf gezegd. Ik weet niet, je ziet het niet eens. Je ziet niet het gebeuren. Maar gewoon alsnog. De woorden raken je wel. Tenminste mij wel een beetje. Maar ja, dat was voor deze aflevering van de first tree. En het is perfect met de muziek getimed. Ja, hopelijk graag tot de volgende video.